Goedenavond, het is zondag 22 december en dit is het nieuws van vandaag. Voor de derde en laatste dag was vandaag in Middelburg een levende kerststal te bewonderen. Jozef, Maria, 2 herders, een stierenkalf als os en een paar schapen stonden in de stal. En natuurlijk het kinderke Jezus. Een paar dagen voor de uitgerekende datum was het kind al geboren. Klopt, een paar dagen te vroeg. De kerstverse ouders kregen enthousiaste reacties van de bezoekers. Ik vind het allemaal heel leuk. Vooral ook dat het een echt kindje is, vinden ze heel bijzonder. En het is jullie eigen kind, hè? Ja, dat klopt inderdaad, ja. Ons eigen kind. Het is alleen geen jongetje stiekem. Dat klopt, ja. Nee, het is een meisje inderdaad. In deze tijd kan dat, hè? De bezoekers kregen door de kerststal het kerstgevoel in ieder geval al flink te pakken. Ja, met alles wat ze erbij doen ook. De kerstmusical en dan kom je ook helemaal in die... Nou, ze schitteren. Ja, het is geweldig. Al die mensen die eraan meegewerkt hebben, een petje voor. Ja, geweldig. Je voelt je prima bij. CROM. Kom lekker eten bij. Dit weekend is de voorstelling Dick Trom in première gegaan in Middelburg. Maar de spelers staan niet zomaar op de planken van het minitheater. Ze moeten zich eerst nog in een zogenaamd dik-maakpak hijsen. Ik heb een onderkant, zeg maar, de bilpartij. En ik heb de bovenkant, de buikpartij. Dus dat is wel handig. Kan ik het nog een beetje ophijsen als mijn achterkant, als mijn billen een beetje afzakken. Toen ik die broek voor het eerst zag, toen dacht ik, jeetje, je kan erin gaan kamperen. Maar toen trok ik hem aan, toen bleek nog te klein te zijn. Maar het leuke van dit pak is, na afloop, en je hebt je pak weer uit, dan zeggen ze allemaal, Kees, wat ben je toch slank. En terwijl de spelers nog aan het omkleden zijn, begint de zaal al behoorlijk vol te lopen. Dick Trom vind ik een leuke film en theater lijkt me ook altijd wel leuk. Ik verwacht dat het heel leuk zal zijn en misschien ook wel leuker dan de film. De voorstelling is iedere middag en in het weekend ook 's avonds te zien in Middelburg, tot en met zondag 5 januari. Ik had ze nog niet eerder gezien. Dat zijn nou de Russische berken. Ze zijn net aangeplant in het nieuwe stadspark in Middelburg. 10 Russische berken. GroenLinks heeft er zijn bedenkingen bij. Elke boom die geplant wordt, daar is GroenLinks gewoon heel blij mee. Alleen deze Russische bomen, waarom moeten het nou Russische bomen zijn? De bomen zijn aangeboden door de Russische oliemaatschappij Lukoil, omdat zij 10 jaar aandeelhouder zijn van een oliebedrijf in Zeeland. Lukoil is toch een omstreden oliemaatschappij. Die hebben goede connecties met Poetin en die zijn bezig om de natuur nog meer schade aanrichten. Ze zijn in de Noordpool flink bezig. Ja. In totaal sponsort Lukoil €30.000 aan het stadspark. Behalve de bomen ook de speeltoestellen en de nog aan te leggen fontein. Nou, dan moet je je afvragen of wij als Middelburgers dit nou wel zo willen. Wat vindt u ervan dat het college geld heeft aangenomen van deze oliemaatschappij? Ja, stom. Stom. Ja, ik vind het gewoon stom. Wethouder Aalbers van Financiën wilde geen uitleg geven waarom hij dit sponsorgeld heeft aangenomen. Driving home for Christmas, yeah. Get my feet on holy ground. Het was druk in de wintertent op het Bellamypark in Vlissingen tijdens de Jingle Bells Sing-along. Uit volle borst werd meegezongen op popmuziek en met kerstliedjes. Het is zo fijn om met elkaar alles te zingen en plezier te beleven. Een gevoel van saamhorigheid, gewoon leuk met z'n allen. En erbij horen, gewoon echt één zijn met z'n allen. Dat is echt heel erg leuk. Een uitgebreid verslag is morgen te zien bij het evenement van de week net na het nieuws op Omroep Zeeland. In Sluiskil werd vanmiddag de enige Zeeuwse derby in de Eredivisie 3 banden gespeeld. Dallinga.com uit Sluiskil tegen Slanswelvaren uit Kwadendamme. En ondanks deze karambol van Slanswelvaren ging de overwinning naar de thuisploeg. Dit is een mooi punt van Peter de Bakker, de Belg van Dallinga.com. En mede door dit punt wist de thuisploeg met 8-0 te winnen. Daardoor is Slanswelvaren nog steeds voorlaatste in de stand in de Buffalo League. Dallinga.com blijft bovenin meedoen en aast nog altijd op de bovenste plek. 15.
Vanavond kunt u in Omroep Zeeland Sport kijken naar een uitgebreide reportage over voetbalicoon Willem van Hanegem, geboren in Breskens. Van Hanegem vertelt in de uitzending uitgebreid over zijn band met Zeeland en Breskens. Als iemand iets zegt over Zeeland, het is niet goed, dan krijg je toch de pest in. Ook komt Van Hanegem aan het woord over zijn vader Lo, die bij het bombardement van Breskens om het leven kwam toen Van Hanegem 7 maanden oud was. En later hoorde je dan van je moeder, hoorde je wel eens je eigen vader die visserman was. En ja, die vaak die ook wel een biertje lustte. Want als ze dan met de buit binnenkwamen, dan was het even een paar slokjes nemen. En dan kwam hij zingen door de straat naar huis toe, hoorde je dan. De special over Van Hanegem is ieder uur te zien. Het was een beetje een regenachtige zondag en natuurlijk grijs. Maar er was vanochtend niet al te veel wind en het was eventjes droog en je kon er nog even lekker op uit. Maar vanmiddag kwam toch weer wat regen en ook meer wind. En de skihutten die kwamen uiteraard goed van pas. Het was ook zwaar bewolkt in de haven natuurlijk, met opnieuw heel lage luchtdruk. De barometer stond tussen 980 en 985 millibar. Dat gaat omhoog en het weer knapt daar ook iets van op. Vanavond en vannacht zijn er geleidelijk aan wat opklaringen, maar er blijven ook een paar buien, ook vannacht nog. En steeds die matige tot krachtige westenwind. Die hebben we morgen ook. Landinwaarts valt nog een bui, maar er zijn vooral flinke opklaringen. Het is allemaal wat vrolijker en de maximumtemperatuur is 8 à 9 graden. Dinsdag is opnieuw wisselvalliger met meer buiigheid en bij een bui is ook kans op windvlagen in de loop van de dag en het kan tot in de kerstnacht duren. Maar woensdag neemt de wind duidelijk af. Het is een droge dag met zonnige perioden en ook donderdag is het best aardig weer. Vrijdag dan valt er weer af en toe wat regen. De maximumtemperatuur is tijdens de kerst ongeveer 7 graden. Tot zover voor nu. Ik wens u nog een hele fijne zondag.